Jarenlange celstraf geëist tegen verdachte die 21-jarige vrouw door het hoofd schoot. Het is wel een zeer uitzonderlijke zaak die er heel vaak toe resulteert dat het slachtoffer echt vermoord is. En dit is natuurlijk uitzonderlijk dat zij het überhaupt kan navertellen. En verder in deze uitzending. Vrees voor verkoopplannen deel zeevaartschool. En Jochem is een stap dichter bij zijn droom. Goedenavond. Tegen de man die in de zomer van 2020 in Middelburg de 21-jarige kerstboom neerschoot, is 12 jaar cel geëist door het Openbaar Ministerie. Volgens de OM is de man schuldig aan poging tot doodslag en verboden wapenbezit. Straks dan praat ik verder met verslaggever Niels Schuurbiers over deze zaak, maar eerst even een korte terugblik. Het is 26 augustus 2020 als het vreselijk misgaat in Middelburg. De dan 21-jarige kerstboom wordt in haar huis in haar hoofd geschoten. De nu 28-jarige Domburger die verdacht wordt van het schietincident wordt bij de woning aangehouden. Hij zit sindsdien vast. De verdachte heeft tot aan vandaag volgehouden dat zijn wapen per ongeluk afging tijdens het schoonmaken ervan. Kerstboom lag na de schietpartij 2 maanden in coma. Sinds ze is ontwaakt werkt ze aan haar revalidatie. Ja, en we gaan naar Niels Schuurbiers. Jij hebt de zaak voor ons vandaag gevolgd. Weten we nu eigenlijk al wat er in dat huis heeft afgespeeld? Ja, toch wel meer dan we voor vandaag wisten. Rond 4 uur 's middags ging het mis. Het pistool van de verdachte ging af. Hij zegt dat dat gebeurde tijdens het schoonmaken daarvan. Hij was eerder ook al bezig geweest om het wapen schoon te maken. En kerstboom werd daarbij in haar hoofd geraakt. De verdachte zegt dat hij eigenlijk dacht dat ze meteen was overleden. En zei dat hij het huis heeft ontvlucht in een soort van paniek. Heeft daarna wat familieleden gebeld. Tot hij er 2 uur later terug bij het huis aankwam. En toen 112 heeft gebeld. Toen kwamen de hulpdiensten en is de man gearresteerd. Ja, nu heeft de familie van het slachtoffer samen met haar een slachtofferverklaring voorgelezen vandaag. Wat hadden ze te vertellen? Dat was een hele indringende slachtofferverklaring die door kerstboom zelf werd begonnen. Ze zei, je hebt me vermoord. Het leven wat ze had, dat zal ze waarschijnlijk nooit meer krijgen. Toen moest ze helaas stoppen omdat ze het niet aankon om verder te praten. Toen heeft haar moeder het woord overgenomen en verteld door wat voor hel deze familie is gegaan sinds dat schietincident. Kerstboom heeft in coma gelegen en werkt sindsdien aan haar herstel. Ze kan inmiddels haar rechterhand weer een beetje bewegen, maar de rest van het lichaam niet. Dus dat was een hele heftige verklaring. Het Openbaar Ministerie die daarna aan het woord kwam, gelooft in ieder geval niets van het feit dat dit een ongeluk is volgens de verdachte. Wij denken dat daar natuurlijk iets heel dramatisch is gebeurd. Dat dat niet een ongeluk is geweest zoals we voor de zekerheid natuurlijk wel ook te last hebben gelegd. Maar dat hier echt opzet was. Dat hier willens en wetens gericht is op het slachtoffer. Dat zij door haar hoofd is geschoten en daar echt maar nauwelijks heeft overleefd. Dat is overigens helemaal niet aan verdachte te danken dat zij nog gered is kunnen worden. Want hij heeft haar, en dat hebben we vandaag ook gehoord, en dat is behoorlijk heftig geweest, ruim 2 uur aan haar lot overgelaten. Zij heeft daar 2 uur alleen gelegen, neergeschoten. Hij had zelfs haar telefoon meegenomen, dus zij heeft ook geen hulp kunnen inroepen. En pas toen hij terugkwam, is dat daadwerkelijk gebeurd. Ja, Niels, heeft de verdachte of de verdediging ook nog gereageerd? De verdachte gaf antwoord op alle vragen die de rechtbank had en de verdediging heeft natuurlijk ook verweer gevoerd. En die zeggen dat het hier echt ging om een noodlottig ongeval en dat het onderzoek dat ook onderschrijft. Die vraagt ook niet om 12 jaar cel zoals het Openbaar Ministerie doet, maar om een celstraf gelijk aan de bijna 17 maanden dat deze man nu al vastzit. Vooral zodat hij dan een baan kan gaan zoeken en geld kan gaan verdienen om de schadevergoeding terug te betalen. Ja, die twee liggen zo ver uit elkaar, 17 maanden tot 12 jaar, dat een hoger beroep in deze zaak haast onafwendbaar lijkt. Over 2 weken weten we welke straf hiervoor gegeven wordt, want dan doet de rechtbank uitspraak. Niels vanuit Middelburg, dankjewel. Erfgoedvereniging Heemschut vreest voor het verdwijnen van maritiem erfgoed, nu de HZ het rechtergebouw van de voormalige zeevaartschool in Vlissingen wil verkopen. Ik ben bang dat het gebouw gesloopt wordt, terwijl de architectuur, ook al is die bescheiden, de moeite waard is om te behouden. En het is het oudste gedeelte van de zeevaartschool. Het hoofdgebouw van de zeevaartschool is rijksmonument en daardoor beschermd. Maar Heemschut Zeeland is bang dat dit pand weggedrukt zal worden als het oude werkplaatsgebouw na de verkoop gesloopt wordt en er hoogbouw voor in de plaats zou komen.
En dan staat het in de schaduw, terwijl het juist verdient om in de schijnwerpers te staan. De erfgoedvereniging hoopt dan ook dat de gemeente Vlissingen het oude werkplaatsgebouw alsnog op de monumentenlijst zet. Dan is het niet zo makkelijk om daar een sloopvergunning voor af te geven. Want je sloopt je eigen monumenten niet. In Sluis hebben ondernemers vanmiddag gedemonstreerd tegen de coronamaatregelen. Daar kwamen zo'n 50 mensen op af. De demonstranten kunnen zich niet vinden in de huidige beperkingen, omdat de winkelsluiting volgens hen toch niet helpt om het aantal coronabesmettingen terug te dringen. En het protest was ook bedoeld als steuntje in de rug. Voor de mensen die denken dat ze alleen zijn, die zien op deze manier ook dat ze niet alleen zijn. Dat er ook andere mensen zijn die hetzelfde denken. En dat er ook andere mensen zijn die het ook gewoon beu zijn. Dus alle kleine beetjes helpen. Misschien bereiken we vandaag niet heel veel, maar kijk, thuis zitten en niks doen, dat gaat sowieso niks helpen. En de organisatie wil de komende tijd meer demonstraties houden tegen het coronabeleid. En wie dat wil, kan vanaf maandag zonder afspraak een boostersprik halen in Goes, Middelburg, Vlissingen en Zierikzee. De boosterprikken zonder afspraak kunnen worden gehaald tijdens kantooruren, dus van 9 uur 's morgens tot 5 uur 's middags. Op alle andere Zeeuwse priklocaties, zoals in Domburg, Terneuzen en Tolen, blijft een afspraak verplicht voor een boosterprik. Sinds 3 januari is het weer mogelijk om subsidie aan te vragen voor de aanschaf van een elektrische auto. Ieder jaar is er zo'n subsidiepot, die overigens steeds snel leeg is, want de pot trekt veel automobilisten en dus ook Zeeuwen over de streep. Ik had al een paar maanden het idee om te stoppen met een benzineauto en op elektrisch over te schakelen. Ik heb thuis zonnepanelen, ik kan het mooi laden zo. En de prijzen liggen nu goed, dus ik denk, daar moet ik van profiteren. Veel mensen die bellen en die toch echt online een overeenkomst met ons willen aangaan en ja, die toch echt die stap willen zetten. Had u zonder de subsidie ook zo'n auto gekocht? Dat is moeilijk te zeggen. Het was wel een trigger die eigenlijk me wat meer deed nadenken erover. En het is nu redelijk betaalbaar op deze manier. Waar de meesten nog aan het afkicken zijn van de feestdagen en rustig aan het nieuwe jaar zijn begonnen, is het aanpoten voor de gemeentelijke afvaldiensten. Want die hebben deze dagen de handen vol aan het opruimen van afgedankte kerstbomen. Wij vertrekken 's morgens hier om 7:30 met 1 vuilnisauto, een traditionele vuilnisauto. En er rijden ongeveer 3 busjes, die rijden af en aan met kerstbomen. Hoeveel kerstbomen er in de gemeente Vlissingen van de straat worden geplukt is lastig inschatten, maar het loopt in de duizenden. Ja, dat is voor mij een inschatting. Ik had het vanmorgen in de kantine erover met de mensen. Ik denk dat wij er 15.000 per dit jaar ophalen, maar zij schatten dat iets te... Zij zei, ik denk dat je daar te hoog mee zit. Dus laten we zeggen tussen de 10 en de 15.000. En de kerstbomen in Vlissingen worden versnipperd en verwerkt tot compost. De Ronde van Vlaanderen, Parijs-Roubaix en natuurlijk de Tour de France. Het zijn wielerkoersen waar Jochem Kerkaert uit Schoondijken van droomt. En nu is hij een stap dichter bij het uitkomen van die droom. Hij rijdt nu namelijk als semi-prof bij Beat Cycling. En hoewel hij bij zijn nieuwe ploeg harder moet werken, is het hem allemaal waard om alles uit zijn carrière te halen wat erin zit. Jochem Kerkaert rijdt in zijn vertrouwde Zeeuws-Vlaamse omgeving. En toch is het anders. Jochem heeft een overstap gemaakt en is nu semi-prof. Een flink verschil met toen hij nog bij een clubteam zat. Alles is gewoon veel professioneler en er wordt nu gewoon echt gewerkt aan de ontwikkeling. Bijvoorbeeld er worden heel veel webinars gegeven over informatie bijvoorbeeld met bandenspanning en voeding en dat soort dingen. Kerkaert heeft er hard voor gewerkt om deze kans te krijgen. Een sleutelbeenbreuk en een bekkenbreuk hielden hem niet tegen. Uiteindelijk is het wielrennen toch vallen en opstaan. En door 2 keer die grote teleurstelling heeft me ook wel laten inzien dat dit echt is wat ik wil. Dus ik heb er gewoon heel veel plezier in en ik werk er hard aan om zo ver mogelijk in de wielerwereld te komen. En hard werken is het, maar het is het allemaal waard. Dat vind ik eigenlijk altijd moeilijk uitleggen, want uiteindelijk doet de wedstrijd altijd pijn. Maar het is gewoon de voldoening die je voelt als je hetgene bereikt hebt wat je wil. Komend jaar bij Beat Cycling wil ik de ploeg eigenlijk zo goed mogelijk ondersteunen in de profwedstrijden. En ik wil zelf voor resultaten gaan in de wedstrijden waar ook nog clubteams mogen starten. Dus de nationale klassiekers en de UCI.2-wedstrijden. Naast het wielrennen doet Kerkaert ook nog een studie civiele techniek aan de HZ in Middelburg.
Ik doe die studie met een topsportstatus, dus eigenlijk plan ik school rond mijn bezigheden voor het wielrennen in, zeg maar. Dus dat gaat goed. En zo kan er gewerkt worden aan dat ultieme doel. Dat is dan toch wel de wedstrijden op het hoogste niveau rijden, zoals bijvoorbeeld een Ronde van Vlaanderen, Parijs-Roubaix en uiteindelijk natuurlijk de Tour de France, waar toch wel iedere wielrenner op jonge leeftijd van droomt, denk ik. Er waren verspreid over de dag brede opklaringen, maar ook een paar buien. Met een krachtige zuidwestenwind werd het maximaal 6 graden. Morgen dan start het weliswaar droog, maar het verandert al snel in een natte toestand met een krachtige wind. En het wordt dan wederop maximaal 6 graden. Zondag verloopt vlagerig met zon en een enkel buitje. En op onze site een verhaal over bijzondere en opmerkelijke Google-recensies van Zeeuwse plekken. Van de kerncentrale tot het politiebureau, wat een moeilijke escape room zou zijn met slechte catering en een openbaar toilet. Ja, verfrissend, dat dan weer wel. De recensies zijn terug te lezen online in onze app of op de site. En voor nu nog een fijne avond, een goed weekend en tot morgen.